Het wordt morgen een speciale dag voor Willem van der Knoop van Ljouwert. Allereerst had Feyenoord na 8 jaar weer kampioen wordt van Nederland. De 69-jarige van der Knoop is dan grutsk op zijn paken Harry Waits. Dit Feyenoord in 1924 voor het eerst in de clubgeschiedenis kampioen maken. Het is natuurlijk wel speciaal dat je grootvader A, trainer geweest is en B, dat hij Feyenoord heeft getraind en ook kampioen heeft gemaakt. Dat is wel heel speciaal. Waits wie een Engelse soldaat die in de Eerste Wereldoorlog naar Nederland kwam en voetbaltrainer werd. Eerst bij Be Quick in Grains en daarna bij Lac Frisia in Ljouwert. Daar zette hij de Ljouwerter voetbalclub weer op een kaart en daar winnen ze bij Frisia tegen Wiesmaai. In de Frieske haatstad trekken Waits verhalen op de Beppe van der Knoop. Mijn Beppe werkte in Leeuwarden, in betrekking heette dat vroeger. En Harry had een winkeltje in de Prins Hendrikstraat met sigaretten en andere dingen en zo. En zo hebben ze elkaar ontmoet, in de winkel. Ze krijgen een relatie en Sarek het zwanger. In 1924 verhuisden ze naar Rotterdam, dat de mem van der Knoop binnen wordt. De Engelsman is voortdurend succesvol en maakt het Feyenoord kampioen van Nederland. Mogelijk had van der Knoop daarom voor altijd de Rotterdamse club in zijn het sletten. Ja, Feyenoord is mijn clubje, altijd al geweest. Eerste keer de Europa Cup enzovoort en daarna is het altijd mijn club geweest. Stel Feyenoord wordt morgen kampioen, in Excelsior op Woudenstein. Denk je dan ook nog even om paken Harry Waits? Ik denk dan vast even terug aan mijn paken Harry Waits. En dat hij dus meegeholpen heeft om Feyenoord een grote club te maken.